Wat ontzettend fijn om jullie allemaal te zien. Ik heb jullie ook even nodig vanavond. Nederland, bedankt! Alsof we bevrijd waren van de dynamiek die Omtzigt in het Ja, kijk, vind ik nu alweer moeilijk. Potverdomme. Wat vind je Ja, moeilijk? omdat er zoveel creatief met de waarheid dat wordt is het. gespeeld. Ik maak elke week 3 keer met Mark Thiessen een podcast genaamd Wilde Beesten. Waarin we eigenlijk proberen continu de verschillende campagnes te analyseren. En Meerte spreekt uit eigen ervaring. Ze zat in de Tweede Kamer voor de Partij van de Arbeid van 2011 tot 2013. Hier voert ze campagne met Jeroen Dijsselbloem. Meerte Hilkens gaat onderzoeken hoe het politieke brein werkt. Voor de NTR maakte Hilkens een programma over politieke psychologische trucs. Gewoon koffie en ook een stukje appeltaart. Als Kamerlid maakte ze het eerste kabinet Rutte mee met de gedoogsteun van Geert Wilders. Maar hoewel ze al jaren in Amsterdam woont, liggen haar wortels in de westelijke mijnstreek. Glen, de wereldstad. Dus je kan, als Geert Wilders een van de mensen is die aan het debat deelneemt, en ook hem zagen we voor het eerst aan het werk, kun je voorspellen dat hij als eerste de asielzoekers zal gaan aanwijzen als de reden van dit probleem. Nou, toevallig lagen daar dus hele mooie statistieken voor klaar om meteen uit te kunnen leggen. Nou, dat gaat ongeveer om 10% van alle sociale woningen. Nou, ik vond het echt goed gedaan. Bij het scannen. Ja. Zowel Wilders als Timmermans maakten medio november hun opwachting bij Nieuwsuur. En daar liet Wilders weten dat hij zijn kritische moslimhouding de komende tijd zou parkeren. Islam zal nooit uit ons DNA gaan, maar de prioriteit ligt nu duidelijk bij andere zaken als het gaat om de komende regeerperiode. Ja. Wilders wil na 17 jaar PVV eindelijk gaan regeren. En hij weet ook al met welke coalitie. De partij BBB van Caroline van der Plas. Daar zou ook de VVD bij kunnen horen. Wat mij betreft, zijn kiezer wil het ook. Ik moet hem zelf nog zien te overtuigen, Pieter Omtzigt. Pieter Omtzigt is lange tijd de man die de campagne domineert. Hoewel ook Omtzigt een decennium geleden pleitte voor strenge fraudeaanpak, herkende hij wel de uitwassen van de toeslagencontroles. In de formatie van 2021 werd deze foto gemaakt, waarin de aantekening van formateur Kajsa Ollongren zichtbaar is. Achteraf, op mijn schermpje, zag ik dat die notulen zichtbaar waren. En daarop te lezen: Pieter Omtzigt, functie elders. Heeft u überhaupt over de heer Omtzigt gepraat in die gesprekken? Nee. Het blijkt, als je het verslag ziet, dat het wel over Omtzigt is gegaan. Achteraf gezien blijkt dat er wel gesproken is over Pieter Omtzigt in 1 gesprek. Het levert Omtzigt een bijna heilige status op, maar de affaire knaagt ook aan het broze vertrouwen in de Nederlandse politiek. Zoals bij deze 76-jarige Cor van der Posma uit Kerkrade. Wie is dat nu? De Rutte. Ja? Dat kennen ze niet opmoelen. Dat moet je over alle hoes. Dat is net maar een verjezen. Dat kan het niet vingen. Wie dat gaat, dat is niet troosje lol.
Ik vind je woon weg. Dan moet het en je woon redden hoe zie je. Waarom kan dat niet? En Cor staat daarin niet alleen. Nadat het vertrouwen in de politiek tijdens de coronajaren nog steeg naar 58%, was het vertrouwen najaar 2022 gedaald naar een kwart, 25%. Dat zijn Italiaanse cijfers, zo weet ook Mirte Hilkes. Er is natuurlijk iets heel unieks, dat het vertrouwen dat mensen hebben in onder andere onze politiek en instituties die daarbij horen, is voor Nederlandse begrippen echt laag. En het lijkt, maar dat is alleen maar interpretatie, alsof de Haagse partijen, de oude machtspartijen hebben gedacht, nou, wat we ons dus niet meer kunnen, wat we vooral niet moeten doen deze campagne, is ons toegeven aan Haags gedoe, want mensen vertrouwen ons al niet meer. Ja. Dus we hadden Pieter bij Nieuwsuur, Pieter Omtzigt. En als het gaat om wat iemand vindt, zou je toch ook Pieter Omtzigt moeten durven of kunnen aanpakken op onderdelen waar je het niet mee eens bent. Dus het gebeurt niet. Ja, sorry? Het gebeurt niet. Nee, ja, mondjesmaat. Mondjesmaat zie je het gebeuren, maar niet. Het is nee. Hij, nou, zoals ik zei, hij zit op een hele comfortabele fauteuil vooralsnog. Geef ze een daverend applaus. Timmermans kiest ervoor om in de campagne van GroenLinks-PvdA de partij van Omtzigt op te zoeken. Een inhoudelijk debat. Vind ik het fijne van vandaag dat we daar dus wat dieper op ingaan. Dat is mijn intentie, op inhoud duidelijk te maken. Want als hij premier wil worden, heeft Timmermans Omtzigt nodig. Ik moet eerlijk bekennen dat ik niets heb kunnen ontdekken waar ik het echt mee oneens ben. Daar vinden we elkaar. Daar heeft de heer Omtzigt een heel belangrijk punt. Dus bij Omtzigt begrijp ik het wel. Jammer wel, vind ik, maar ik begrijp het. Bij Timmermans begrijp ik het niet. Wat hij eigenlijk doet, kijk, zijn route naar de overwinning was eigenlijk maar één route. En dat was, je moet de linkse leider worden en afrekenen met de VVD. Dat is de manier waarop je een grote verenigd links kan krijgen. Uiteindelijk heeft hij zich opgeworpen, niet als dat, maar als een soort Omtzigt-knuffelaar. En daar vroeg zijn achterban niet om. Timmermans heeft een verleden met de PVV en niet alleen in Den Haag. In 2011 wil Timmermans gouverneur van Limburg worden, maar de PVV is daarop tegen. En Wilders koestert dat vijandbeeld 12 jaar later opnieuw. En niet om de persoon van Timmermans, maar hij staat werkelijk voor heel veel dingen waar Nederland nu geen behoefte aan heeft. Ik zei net al in mijn korte speech dat alles als het gaat om immigratie en asiel. Nou, de partij is bijna opgericht om het tegenovergestelde dan immigratiebeperking te doen. Er staat ook niks over in een verkiezingsprogramma. En dat zijn wel hele grote problemen van Nederland. Hè? Dus op het moment dat je dat niet wil aanpakken, dan houdt het al snel op wat mij betreft. En zou hij zeker geen premier van Nederland moeten worden. Nee, het zou een nachtmerrie zijn. Want je krijgt daar ook nog, dat weet u, niet alleen van Timmermans, je krijgt daar ook nog een keer GroenLinks en Jesse Klaver als bonus bij. En dat lijkt me nog niet de aanbieding waarvoor mensen naar de supermarkt gaan. Maar ondanks al die retoriek liggen er op sociaal gebied grote overeenkomsten tussen de programma's van de PVV en GroenLinks-PvdA. En de zorg moet meer. Ja, dat is voor mij dat vind ik belangrijk, de zorg. Want kijk eens, pak eens allen in die lui wat in die bejaardenhuizen zitten en zo. Die hebben toch gezorgd dat Nederland is wat het nu is. Maar wat gaan die arm nu dan nu? Ja, die zitten er en die werden soms 3 dagen van je, ze krijgen een ringbox. Ja, ik bedoel, wat is dat daar? Want die lui door voor je werkt. Op basis van de dingen waar ik voor sta. En ik blijf in de toekomst en ik hoef geen zins ophouden. Maar waarom zou een jonge vrouw zoals ik op een oude witte man stemmen? Ik denk dat het meer in jouw belang is op een oude witte man te stemmen die voor jouw rechten opkomt, dan op een jonge vrouw die het vooral voor de aandeelhouders doet. Omdat, ja, laten we eerlijk zijn, er staat een vrouw, er staat een betrekkelijk jong iemand tegenover 3 mannen die inderdaad al heel lang, tegenover 3 mannen die zelf al heel lang in de politiek zitten. Omtzigt en Wilders zijn de 2 langzittende Kamerleden. Ja, natuurlijk komt ze er dan mee weg, maar je moet haar aan Rutte koppelen. Ja, dat zou ik doen.
speelt voor mij niet mee, want ik ben altijd respectvol naar de persoon, maar hard op de inhoud. Ben ik altijd geweest, zal ik altijd blijven. Ik ben geen Geert Wilders. Ik haal die fratsen niet uit. En het leuke is, die jonge vrouw die mij dat net vroeg, die zei bij het weglopen, ik stem op je. In het beleid in Nederland van de VVD en van al die andere partijen die de afgelopen jaren hebben geregeerd. Ze hebben iedereen binnengelaten. Ze hebben iedereen vergunningen gegeven. En als ze die niet hebben gegeven, hebben ze ook hier de meeste mensen Nederland niet uitgezet. Dus wat in Frankrijk en in België gebeurde, kan morgen ook in Nederland gebeuren. Terwijl immigratiebeperking ongeveer in het DNA van iedere PVV'er zit. Omdat we de partij er ongeveer om die reden voor hebben opgericht. Eerste Hollander en de andere Boezelander. Oké, daar ben ik het volkomen mee eens. Maar die Boezelander wordt gevlucht en zo, die moeten ook geholpen worden. Kijk, dat wil ik ook wel doen. Dat jeet het zich niet op. Maar waarom kan dat niet gewoon even met z'n allen nu, zoals ze daar in de Kamer zitten, gewoon besloten worden? We kunnen nog wel op gevonden worden. Het is 11 oktober als we in Tivoli-Vredenburg in Utrecht naar een bijeenkomst gaan van Frans Timmermans en Bernie Sanders. Nou, vond ik een hele slimme campagnezet. En bovendien, ik denk dat heel veel linkse of progressieve of sociaal-democratische hoeken plakt er een stickertje op, wel met Bernie Sanders op een podium zouden willen zitten. Hij heeft natuurlijk een bijna wereldwonder in Amerikaanse campagnetermen weten te verrichten. Zo'n uitgesproken, bijna activistische, voor Amerikaanse begrippen al helemaal heel linkse, sociale of socialistische kandidaat. Die zo dichtbij is gekomen. Ja, dat is toch wel een fenomeen, die man. Ja, ik snap heel goed dat je daar even meer op een podium wil zitten. Vond ik heel slim. En juist op dit soort momenten merk je hoe streng de veiligheidsmaatregelen zijn rond politici. Kruip door, sluip door langs de keuken en de geïmproviseerde regieruimte om uit te komen bij Frans Timmermans. Het is een fenomeen dat Mirte Hilkers grote zorgen baart. Voor politici, voor wetenschappers, voor Joodse mensen, voor moslims, voor zorgverleners, voor ambulancepersoneel, voor politieagenten. Ik wil even om het beeld breed te trekken. Maar goed, dat is gewoon een privéopvatting. Dat heeft niks te maken met mijn werk. Maar als er nou één ding is waar ik me heel veel zorgen over maak, is het dat ik geloof dat geen enkele samenleving op deze manier kan doorgaan zonder dat daar problemen van komen. En die zie je eigenlijk ook al ontstaan. Ik vind je kan het gewoon uit cijfers gaan. Hoe is het voor u met Bernie Sanders eigenlijk? Ik heb net met hem gesproken en heel veel dingen komen overeen. Hè? Dus het belang van de energietransitie, ervoor zorgen dat de klimaatcrisis op een sociaal rechtvaardige manier wordt aangepakt. Hij wil graag iets weten over ons gezondheidssysteem. Dat interesseert hem heel erg als voorzitter van de Commissie Gezondheid en het Senaat. En over het algemeen over politiek gaat. Ja, niet over sport? Niet over sport, nee. Want Bernie Sanders was zelf een basketballer en in zijn jonge jaren groot fan van de honkballers van de Brooklyn Dodgers. Please give him a warm welcome, Bernie Sanders. Maar daar gaat het vanavond niet over. De ovatie is vooral bedoeld voor zijn kruistocht tegen het kapitalisme. The billionaire class has divine rights. Well, in Europe, years ago, you dealt with the divine rights of kings. It is time to deal with the divine rights of the billionaire class. Thank you very much. Please give him a warm hand, Frans Timmermans.
Frans Could we not Timmermans. ask you to come and prep the room every time when I need to come up? Yeah, this is not really Dutch to cheer this hard, right? Ja. Wat is de overeenkomst tussen de mannen? Dat ze heel goed snappen dat als mensen onzeker zijn over een baan, over een inkomen, dat het dan heel moeilijk is praten met mensen over het zou eigenlijk anders moeten. Dus de noodzaak om allereerst die basis voor mensen te verstevigen, volgens mij delen ze dat met elkaar. And what the right wing does and what demagogues have always done, not new. They're playing out of an old playbook. You scapegoat minorities. Maybe it's Jews, maybe it's blacks, maybe it's the gay community, maybe it's the Muslim community, maybe it's the transgender community. You can pick it, doesn't matter. You scapegoat a minority group and you say, that is the reason why you are desperate today. Een strijd om het uiteindelijk beter te maken. Ja, dat zie ik zowel bij Bernie als bij Frans, die natuurlijk een soort jonge grot is, als je het vergelijkt met Bernie. Ja, inderdaad. Dat is allemaal inderdaad relatief. Die strijd kennen we voor jou ook natuurlijk, hè? Voor de scholen, voor de klassen, voor de kansengelijkheid. Maar op een gegeven moment, als je dat niet voor elkaar wil krijgen, ja, dan moet je ook eigenlijk wel soms zoeken naar een compromis. Bernie heeft daar ook moeilijk mee gehad, af en toe. Wat kan Frans daarvan leren? Nou, ik denk dat Frans eigenlijk heel erg goed is in aan de ene kant weten wat je wil bereiken en dat ook altijd heel goed voor ogen houden. En tegelijkertijd je realiseren dat je zeker in een land als Nederland, en dat is een verschil met Amerika waar je natuurlijk maar 2 grote partijen hebt. En in Nederland moet je het altijd doen met coalities met meerdere partijen. Maar Frans is bij uitstek altijd heel erg goed om dat te doen. Hè. Dat heeft hij natuurlijk ook laten zien in Brussel. En dat zijn mooie woorden van de vrouw die ook kandidaat was om de nieuwe fusiepartij te leiden. En wellicht komende jaren nog een grote rol gaat spelen binnen GroenLinks PvdA. Maar eerst op zoek naar Timmermans na deze politieke Champions League avond. Bernie Sanders haalde op een gegeven moment Nelson Mandela aan en hij zei, om maar even te parafraseren in het Nederlands, van het lijkt onmogelijk totdat je het gedaan hebt, totdat het gebeurd is. Is dat een gevoel dat u meeneemt van vanavond? Dat neem ik mee vanavond, maar dat heb ik ook de afgelopen jaren met de Green Deal meegemaakt. Toen ik de Green Deal lanceerde, zeiden ook heel veel mensen, totaal onmogelijk. Maar nou is het er. Dus er kan veel meer dan mensen soms denken. Ja, en gewoon even op de periodetitel. Ja, absoluut. Pagina 830, teletext, heel leuk om naar te kijken. Ja, het is volkssport nummer 1, hè? Dus je zou bijna denken dat lijsttrekkers gewoon mensen zijn die van voetbal houden. Want de liefde van Timmermans voor Roda en voor AS Roma mag bekend zijn. Het leverde hem nota bene in Maastricht nog een speciale vraag op in een studentenforum. Ik heb een vrij eenvoudige vraag. Verwacht u eigenlijk dat Rode EC dit seizoen weer gaat promoveren? Ik zeg daarover wat ik in 2015 zei in de kleedkamer. Ik zeg daarover wat ik in Haarlem zei van de week. Zijn het geflikt? Zijn het geflikt? Het is zo dichtbij! Het is zo dichtbij! Zo dichtbij, ik zei het tegen jullie. Ze hebben er jou te danken, hoor ik. Ik heb altijd tegen gezegd, het is zo dichtbij. We zijn zo dichtbij. We zijn zo dichtbij. En dames en heren, GroenLinks, Partij van de Arbeid, de grootste partij van Nederland. We zijn zo dichtbij. Dank jullie wel. Maar wat Timmermans wel campagne voerde in Maastricht, was hij afwezig bij het debat van RTL en het debat van het Zuiden. Wie wil er met de PVV? Tot nu toe hoort hij heel vaak nee. Geert Wilders. Een heel goede avond. Welkom bij het debat van het Zuiden. En Pieter Omtzigt en Frans Timmermans, u mist ze wellicht. Die zijn herhaaldelijk door ons uitgenodigd. U weet het, Pieter Omtzigt doet niet aan grote debatten. En onze Frans Timmermans, die heeft helaas geen tijd. Wat hij nu doet, door niet naar die debatten te gaan, is dat hij andere linkse politici de kans geeft eigenlijk om wel die rol op zich te nemen die hij laat liggen. Laten we eerst nog terug naar... Wacht, want ik loop al helemaal het debat van zondag in, terwijl we zouden even beginnen bij de 2 die er niet waren. En dat is gevaarlijk, want dan is hij ineens, is er een alternatief voor hem. Het spijt me, ik laat me niet extreem rechts noemen. U bent voor een asiel, tegen de islam, tegen Europa, tegen het klimaat. Extreem domme opmerking. U praat misschien wat over, maar elke regio telt. Wilders doet het zo goed in de tv-debatten dat hij als een komeet stijgt in de peilingen.
Stel dat allemaal die mensen inderdaad, wat ik hoop, gaan stemmen en de PVV groot maken. Ja, dan kunnen we die Nederlander weer op één zetten. En dan is het voor andere partijen heel moeilijk om de PVV te negeren. En juist door die hoge positie van de PVV in de peilingen kan Timmermans zich met GroenLinks-PvdA opwerpen als de laatste dam tegen een PVV-regering. Ergens zoeken politici of partijen dan denk ik naar een tweestrijd in de hoop dat ze daarmee nog iets teweeg kunnen gaan brengen. Extra kiezers van gedachten kunnen laten veranderen. Dat kan ook nog steeds. Hè. Een campagne met ongelooflijk veel zwevende kiezers, nog steeds. Die zijn ontzettend bezig om zowel Wilders, als je de PvdA tegen wil houden, stem op mij. Als je wil dat er echt iets gebeurt, stem op mij. En GroenLinks PvdA, als je Wilders tegen wil houden, dan moet je strategisch stemmen en GroenLinks PvdA de grootste maken. Hoe ga je op stemmen dan? Ik vraag me op de PVV stemmen. Geert? Ja, ik zou op de Geert Wilders stemmen. Verder goed. Het is niet dat ik stem als president zou willen, maar het idee van hem. Daar zie ik meer hingen. Snap je? Dank je. En daar gaat hij. Fijne dag. Fijne dag voor jullie ook en veel sterkte vandaag. Dankjewel. Ik vind het een spannende verkiezing in die zin dat je nog steeds niet weet hoe die gaat aflopen. En dat is ook wel eens boeiend. En dan is het nu 9 uur. De exit poll is binnen. Malou, de PVV is de grootste partij volgens de exit poll. Jij hebt de cijfers. Ja, maar hoe groot is de PVV dan? We gaan hem invullen en we beginnen met de VVD. 34 zetels toen, nu met een nieuwe lijsttrekker. VVD komt uit op 23 zetels. Een verlies van 11 dus. Gaan we even door naar die top 4. Wie werd de grootste? Het ging er zoveel over afgelopen dagen. GroenLinks PvdA, ze doen voor het eerst samen mee in de Tweede Kamer. Voor het gemak even bij elkaar opgeteld. 17 de vorige keer. Wat levert die samenwerking op? 26 zetels voor de partij van Timmermans. Maar dan de partij van Geert Wilders. En kijkt u eens mee, van 17 naar 35 zetels voor de PVV. Een verdubbeling dus voor die partij. Nederland, bedankt! Het duurt lang voordat Frans Timmermans zich meldt bij zijn aanhang in het Westerpark in Amsterdam. Maar als hij het podium dan betreedt, heeft Timmermans zijn mojo terug. En met passie en vuur troost hij zijn troepen. In Nederland is iedereen gelijk. Het maakt niets uit waar jouw wieg stond, waar de wieg van je ouders stonden, waar de wiegen van je grootouders stonden. Je hoort erbij. De kiezer heeft gezegd, we zijn het zat. We zijn het spuugzat. Ik feliciteer Geert Wilders met zijn verkiezingsoverwinning. Nee, wij zijn democraten. De democratie heeft gesproken. Nu breekt het uur aan dat wij de democratie gaan verdedigen. Kunt u in een land wonen waar Wilders de premier is? Ik laat dit land niet in de steek. Hallo? Er zijn zoveel mensen, miljoenen Nederlanders, die niet op Wilders hebben gestemd. En die niet geloven in een land waarin je alle schuld op de schouders van de buitenlanders kunt leggen. Dus u wordt de oppositieleider? Zoals het er nu naar uitziet, lijkt het erop, ja. Ja. Ja, sorry. Hij moest ook snel weg.